Zo nou en dan gaat het er bikkelhut aan ta. Het is dan wel het NK voor rugbyers van Alve en Tolwier, maar ze zijn liekevol als de volwassenen. De laatste jaren is de contactsport populair bij de jongeren. Nou, je kan al je agressiviteit kan je zo in het spel gooien. Je kan iedereen beuken en je kan alles doen wat je wil bijna. Alleen, je mag niet slaan en schoppen. Voor de rest mag je bijna alles doen. Beuken, op de grond halen. Fantastisch. Het NK is georganiseerd door rugbyclub Drachten. Het waar is prachtig en dus zit er een soort valk aan de kant. Wat vooral opvalt is deze coach. Want als je goed luistert, Nick, 5 meters. Jerry je Engels. Want er docht ook een Nederlands-Engels team mee, de British School in the Netherlands. Dat is een van de favorieten. Maar er is genoeg concurrentie. Ze komen uit heel Nederland. Er zijn hier bijvoorbeeld ploegen uit Middelburg, uit Den Haag hebben we ploegen, uit Den Bosch is een ploeg. En ze komen uit heel Nederland en als je kijkt naar het niveau, dan denk ik dat er op redelijk hoog niveau hier vandaag gerugbied wordt. De teams zijn verdeeld op 4 pools. De beste 12 van elke pool maakt je kans op een plak in de finale. Maar hoe zit het eigenlijk met de wedstrijden zelfs? Een kwarte uitlis. Nou, het doel is om met de bal, van het begin moet je van de try-line moet je dan naar de andere kant, dan moet je de try neerleggen en je moet ze proberen zoveel mogelijk punten te halen. Kwart zijn, je mag de oren kant van het veld heljen. Van Friesland is het team Noord die te eer verdienen je mat, maar ze willen al betiert uitschakelen. De winst gaat naar een soort spanning en strijd naar de favoriet, de Engelse ploeg. En binnen je toch wat schrokken van de beelden, nevens de leefhavers is het echt een mooie sport. Het is eigenlijk voor iedereen toegankelijk. Of je nou klein bent, dik, dun, lang, kort, het maakt niet uit. Ik bedoel, je motoriek moet enigszins wel kloppen, om het zo maar te zeggen. Maar ja, het is een sport voor iedereen. Het is ook een hele sociale sport. Het is een keiharde sport in het veld, maar daarbuitenom is het ontzettend sociaal en een faire sport.